2 componenten lijmen op. Wat ben je al aan het doen? Oh, ik bekap deze kei. Blauw spullen zat ik in weer. En waarom moet dat gebeuren? Nou, deze boer die liet ze dan 1 keer in de 4 maanden alle bekappen de kei. Zodat die kei beter ronnen, zonder binnen en dat toch een goede productie heeft. En hoe leert hij een kei te kappen? Ja, dat leer je niet in dagen en ik niet in weken. Als je de mogelijkheid hebt om wat een oudere pottenbekapper mee te gaan, en dan doe je daar een hier 2 jaar over. En dan ben je een heel zo die dan niet slag je. En hoeveel jaar doe je dit al? 23 jaar. Ik ben in 80 begonnen. Dat jou had er verstand van. Ja, ja. Als ik het zo'n beetje uitrekenen, dan kan dit wel eens de 400.000 te kopen. Ja, zit hem. Ja. En wat vindt ze er nou van dat jou met zijn poorten ondergang binnen? Oh, gisteren wordt vrij, maar ik ken nog niet zo dat deze kool stressig is. Maar ja, dat weet je natuurlijk nooit van kool, maar... Hij ziet er wel blij uit, toch? Ja, hij zit er wel relaxed in, volgens Ja, mij. ja. Maar zit er wel eens gewoon tussen die het net mooi werkje willen? Jawel, dat komt er voor, ja. Ja. Ah, maar mijn rekening als 80 kei is, dan ben je er een stukje 5 zoiets, die ben wat dwars. Maar is mijn meisje en ik zat, toch? En dan is deze komen klaar. Heel klein. En tot slot, hoe lang ga je naar terug? Nou ja, ik ben nog 54, dus ja, ach ja. Ik hier eigenlijk in een holle van 62 zo. Ja. En dan wil ik eigenlijk een liekwijnkeepjes, joh. Oh? Ja. Want ik wil dan geen zinspraak meer hebben. Na die 40 jaar zinspraak, dan heb ik daar wel een af van, wil geen zinspraak. En ik wil er waarom ik net weer mooi heb. Alleen nog in de woord. Wat mij een mooi liedwijn. Oh ja, dat liep me nog zo taai. Ik dacht, toen wat ouder wordt, dan liep me dat wel mooi beroep daar. Een mooi pakje aan, een strikje voor en dan reed ik daar wat in de ronde. Dat is heel wat anders in de kei. Ja. Ja, nou, zag ik het in Holle, maar ja, dan ben we wel een heel stuk verder verzeild, no? Ja. Maar we dan maar weer eens loskomen. Wie weet. Goeie, Goeie. wat ben je onder man? Ik ben een beetje aan het bouwen hier in de tuin, hè. Er moet wel wat in. Aha, Ja. Voor de diepvries en voor de bejaardenward. Zeg je dat? dus je bent hier een beetje de groene boer? Ja, zo'n beetje al, ja. Je kan ik gewoon de boel vol klappen met gas. Ja. Maar daar heb je niks meer te doen, hè. Zeg, ik ben verleden week vrede ben ik door de kop gegaan. En toen heb ik me heel goed zeer neer. En toen dacht ik bij mezelf, jongen, aangeef me geen tuin hebben, want dat is altijd wat gebeurt. Hoe dat nou? Ja, de gemeente bracht je naar je tonballons. En ik zei wat in die man, en uiteindelijk zette er een ton op de grond en die schrok me daarbij, schrok er zo wat van dat die roef dingen uit en ja, de koek ze net op reageren. Dat lijkt op een zijde op het tegel. Ja. Ja, dat is hij dan, hè, zulke dingen. Zulke grapjes heb ik bezwaard. Dan met krekken slagen voor en dan lees ik. Ja, Ja. je bent wat een klungel? Ja, wat dat, ik ben dat hondje, ik verleden die kregen en die had, werd de wijk komt augustus op een belen gaan. Och. En daar hij verschrikkelijke zenuwachtig. Dus als er wat apart is, nou, dan schrikt er en dan is de roef. Hey, hoe is net zo schaal? Hey, dat is niks.
Waarom staan er al je van die amers? Nou, dat is van nachtfrost. Als het vannacht vriest, dan lukt de frost op dat water in de hamer. En dan markeert er aan de planten omheen en niks. Daar het wel gewoon zit er een centimeter ijs in de hamer en oors niks. De planten, de frost lukt gewoon op die hamer. Uit de tuin in de hamer. Ja, nee, de tuin, gewoon van boven af. Het gaat net naar de planten daar. Het lukt gewoon van uit de luchtwaai op die hamer. Ja, ik heb nooit vergeten. Ik ga het wel zien, ik heb wel 20 keer in het dag. Ja? Ja. En jij had het betacht? Nou, weet ik niet. Nee, ik vind niet door de jet en groot. Ik reken het niet. Dan kun je hem weer verder brengen. Nou, dat zullen we doen. Ja.